Had ik vaker jamming in? Nou, net zo vaak eigenlijk. Ik heb het nooit leuk gevonden. Het viel altijd zo als een wedstrijd of zo, dus die zelf bewijzen moest. Vind ik gewoon irritant. En soms is het, sommige sessies zijn wel leuk. Ik ben in Amsterdam, dat ik echt elke week naar een sessie ging. Maar met die mensen gewoon altijd leuk winnen. Maar bij heel veel sessies is het altijd eikels die dan die zitten te viben of zo. Dat ze gewoon een beetje lullig doen en daar heb ik gewoon geen zin om. Dat is gewoon net de manier waarop ik muziek maatje wil. Dat het een soort wedstrijd is of zo. Vind ik gewoon net leuk. Maar het is wel goed om mensen kennen te leren. Dat wel. Een beetje veilig werden, een hele beetje. Het is al eng genoeg. Dus. Heb je zin? Nee, ik heb geen zin. Ben je bang? Erg, hè? Ben je bang? Niet een beetje. Ik ben hier nog nooit jaren geweest en ik ken geen hier. En dan ben ik altijd een beetje zenuwachtig van. Ik ben nog steeds heel onzeker over wat ik hoor, hoe ik speel je. Dus dat bleef gewoon. Voor mij is het wel gezond. Ze noemen dan een keer beter, maar ze noemen dan een keer doorheen stappen en ze noemen dan net. Dus. En je hoort net? Nee, ik denk het net. Maar wie weet, komt, misschien komt in één keer samen de geest. New York City. In deze metropool maken muzikanten als Louis Armstrong, John Coltrane en Miles Davis de jazzmuziek grut. En nog hield hij het de stad een grutte ongeluk geschreven op jazzmuzikanten van het hele verhaal. In de verneemde Blue Note Jazz Club treden nog elke jong verhaal verneemde muzikanten op. Ook voor componiste en saxofoniste Marieke van Dijk is New York het plak om te werken aan haar carrière. Nadat ze met hulp van de prestigieuze Huygensbeurs haar mastercompositie aan de New York University aanwonen heeft, maken ze met een overkoppige band het album The Stereography Project. Met deze nieuwe composities verovert Marieke een volslagen eigen plak in de internationale jazzscene. En dat wordt ik in Nederland oppikt. Jazz-saxofoniste Marieke van Dijk studeerde onder andere bij Benjamin Herman en in New York bij Dick Oates en Bob Minzer. En ze woont nog steeds in New York en schreef daar ook de meeste nummers voor haar cd Stereography Project. Marieke van Dijk. Even wat cd's op de bus lagen. En de mensen die mij steund hebben van mijn Kickstarter. Dus, nou, en het binnen net maar een peer, ja? Het binnen met iets van 50 cd's op de bus lagen. Nou. Ik krijg hele mooie berichten van mensen die hem hebben. Zie je geen manager voor? Ik heb nergens een manager voor. Het zou leuk zijn. Dus dit is gewoon een onderdeel van die Amerikaanse dream?
Nou, weet ik net. Blikwerk. Ja, waarom moeten we gewoon toch zelf het meeste werk doen? Oh fuck, die moet ik nog signeren. Vrijheid die in de jazz zit. Dat vond ik gewoon heel interessant. Ik dacht van, oh, dan kan ik dus, moet ik dus zelf bedenken wat ik doe. Dat is gewoon, vond ik gewoon een heel creatief ding en dat vond ik gewoon heel interessant. Omdat ik het gegeven improvisatie heel interessant vind. Jazz is een muziekvorm waarin dat je improviseren. Waarin een hele hoop vrijheid zit. Jazz is meestal heel herkenbaar door de ritmes en de drums en zo, door de swing. Maar de moderne jazz is vrij heel vaak. Moderne jazz is heel vaak net meer die ouderwetse swing, maar dat is gewoon ik rucht. Hello. How are you doing? I'm good. How are you? I'm good. We were just getting trying to get things set up for you guys. Yeah. I wondered if you had a configuration you normally like to use as far as winds and then strings, or how are you envisioning that? Let's see. Well, kind of usually thing. I have the winds in front of the drums and then the strings away from the Great. Drums. Great. So you could have strings over here, yeah. Maybe. Great. Yeah. Je moet eigenlijk eventjes iedereen een check-up screwen, verder het optreden. Want al betellen ze? Nou, ik ben Craig betellen in een check. En dan moet ik hen in een check voor de hele groep. Dus ik moet hen nou wel. Maar ik geloof dat we haast beginnen met de... Wat betellen ze dan? Nou, voor dit optreden $50 per persoon. Dus het is net een hoop, maar het is wat. Dus... Fuck, mijn checkboek is leeg. Nee? Moet ik de rest nog even pinnen? Life is good. Well, I'm still alive, you know. That's always a good name. Yeah. It's just, I just forgot about how crazy it is to release a record and stuff, you know? Oh my god, yeah. You're like, nah, yeah. This looks awesome. Did a friend, like, Yeah. I'm happy with it. Yeah. It's cool. Yeah, I'm glad. So we're gonna play 4 songs in the during the service. I need 158. Can you please help me give a warm welcome to Marieke van Dijk and the Stereography Project? Color, subtle, sometimes very serene, and it's a lot of improvisation, but in a very, I don't want to say soft-spoken, but in a very gentle way. And I think that really kind of matches her personality as well.
think she really takes the standard of jazz and just blows it wide open, makes it totally her own. And harmonically also, it sounds very interesting. It's not in the box at all. I dig your music. Oh, thank you so much. Thank you. Yeah. Wonderful performance it was. Thank you so much. Thank you so much. You guys sounded very nice. Thank you. So where did you get the material from? Oh, that's my... I wrote it. Oh, you wrote that stuff? Yeah. Very nice. 5 April, spelen in Shapeshifter Lab. Dan is de officiële CD release. Ah. Dus dat is wel... Dat wordt wel leuk, denk ik. En tussendoor een beetje snappen. Ja. En een beetje werken en zo. Dus, ja, mezelf levend houden. Tuurlijk, ja. En je hebt in Nederland ook een release, of niet? Nee, niet officieel gepland. Of niet de concerten gepland, zeg maar. Want het is gewoon super moeilijk om optredens te krijgen in Nederland. It's super nice to meet you. I'm gonna check out your music. Cool, cool. Yeah. Yeah, Marieke. Yeah, Alan. Thank you so much for being here, for being you. This is a Bronxville 5 express train. The next stop is Wall Street. Stand clear of the closing door. Ik ben hier natuurlijk met Taka, maar een aantal dromen. Dromen van hele bekende mensen studeren en met hele bekende mensen spelen en steeds verder komen in de muziek, dat is toch wel een droom natuurlijk. Maar daarbij kom ik een hele hoop onzekerheden, want je bent er net van die ene op horen die. Dus in die tijd ertussen zit ik een hele hoop twijfels van, doch ik nou eigenlijk wel, moet ik dit nou wat waar, moet ik nou waarom naar Nederland, waar ben ik nou eigenlijk mee bezig. Heel veel mensen gaan naar New York daar om gewoon verder te komen in hun carrière. En dan werken ze hier echt een tijd heel hard. En dan gaan ze weer ergens anders heen. Dat is voor heel veel mensen is dat zo. Interessant. Ik denk het wel. Ik ken hier gewoon echt de beste muzikanten van mijn ding dan bel je. Gewoon om een repetitie te doen. Dat ging gewoon. Dus ik zit van, ik heb een aantal nieuwe stickers kraan, heb je hem zin om die stickers te lezen? Dan ken ik zien wat het, dan ken ik zien dat het klopt wat ik schreun heb. Mm-hmm. En dat ken je gewoon. In Nederland zoek ik dat nooit waar. Waarom niet? Gewoon net. Ik weet net. Misschien is het minder ondernemend ik, maar ik, sowieso het idee alleen al om ver die bezetting te schreunen, dat ik in Nederland nooit kregen. Ik heb gewoon het idee dat ik jezelf volle vrijer ben. En dan is... Ja. Ik merk dat het nou steeds duidelijker wordt hoe het dat schema, dat dat steeds beter haren kist. Ja. En nou is eigenlijk de volgende stap is eigenlijk dat het gewoon niet te hollen leert. Daarom ging ik op Skype les, want ja, in het Midden-Oosten kun je een saxles krijgen, dat gaat net. Dus ja, dat ging goed. Toen dacht ik, nou, ik kom bij Ron Holland en krijg ik mooie
live les. Het is soms toch wel een beetje makkelijker. Maar ja, toen ging Marieke naar New York. Ja, dus dat, of die bleef in New York. Dus ja, dat. Maar gelukkig in de Skype, dus ik ging gewoon terug. Het had een beetje beperkingen vergeleken met mooi live les. Dus ja, daarom doen we dat zo en dan doen we dat. Ja, dan komt Marieke hier thuis en dan heb ik gewoon live les. Maar normaal gaat dat prima. Het is super, geen verschil mooi normaal les. What's on it? Pork sausage, a little bit of broccoli, yeah. Stracchino cheese, and a salsa verde. Oh my god, really good. Not for long. Waar dat ik inmiddels iets van 2 jaar mooi speelde. Dus ik gewoon compleet improviseerde dans, mooi compleet improviseerde muziek eigenlijk. Times when jazz musicians do improv, they still have a song idea that they start from. That's what happens a lot. So you'll have some material, let's say it's, I don't know, one chord or even, or they will have a little bit of written material as a starting point, because you're gonna have to, you need something to hold on to. Otherwise it's too scary. Het ligt haast therapie. Want nou, wij praten heel veel over het proces. Zo bij jazz is heel vaak gewoon akkoorden, dus er zijn nog heel veel regels. En hierbij is dat gewoon, ben ik gewoon helemaal geen regels. Dan heb ik een aantal workshops die in Werdat dus hele ervaren improv doen. Dus, dat maar eens dingen. En de manier waarop zij over dat improvisatie praten, geldt precies hetzelfde voor muziek. Het is gewoon een heel abstract ding. En dat is gewoon. Het is gewoon zij interessant dat het dus oer te brengen is op verschillende disciplines. Dat het creëren of het. Nou ja, het improviseren. Dat is alle keer hetzelfde. En dat is gewoon heel, heel leuk. Altijd een performance gaat in ieder geval. Ja. Dat vind ik wel. Vind ik wel interessant. Dus. Ik hou weer bang bieten. Minimaal 4 weken moest besteden in de stad voordat het überhaupt een beetje optreden begint te krijgen. En dat is gewoon weer. Je moest iedereen kennen leren en moest geen begrijpen hoe het die scene zit, dus altijd netwerken. Het is de belangrijkste jazzclub ter wereld. Hoe vaak zou er al optreden? 1 keer.
Oh ja? Ja. Ja. Wanneer? Vorig jaar mei. Toen heel belangrijk voor mij, omdat het heel, heel belangrijk is voor het verkrijgen van het. Van het visum dat je hele belangrijke optredens nog op belangrijke plakken. En dat, dus dat was heel belangrijk. Dus als je in de Blue Note spelen gaat, dan doet het dat? Nou ja, dan doet het goed in het oog van de mens. Wat ik wel eigenlijk wel zei is natuurlijk. Dit is maar het Carnegie Hall van de jazz. Hoe vaak kom je? Een paar keer per maand. Ja. Maar ze hebben een hoop mooie optredens hier, dus... Ja, natuurlijk wil ik riek worden. Wie wil met riek worden? Dat lijkt me wel relaxed. Maar, ja... Maar dat is waar het al je hier om gaat, hè? Ja. En dat is wel iets wat heel lastig is voor de kunstenaars, ik. Want voor de kunstenaars... Kunstenaars over het algemeen hier binnen wel echt een apart slag meesken, omdat die heel bewust kiezen dat hun waai net per se in het verlengde luidt van de Amerikaanse droom, of hoe het Amerikanen over het algemeen denken over hoe het over de wereld, zeg maar. Dus het is helemaal niet kapitalistisch en dat is gewoon. Het is wel interessant hoe dat hier een volle extremere keuze is. Of zo. Mm-hmm. Tenzij dat je, maar aan de andere kant, binnen mensen hier heel business-minded als ze muzikant binnen. Dus het is giet gewoon de hele tijd om overal connecties maatje en met iedereen praten en contact lezen hier, overal contact lezen. Ik wil gewoon geld, wist? Ik wil gewoon geld hebben. Ik bedoel, Ik probeerde, dat ben ik van die dingen, weet ik dan ook praktiseren. Dus ik denk, hoe ken ik nou de verzerg hier? Dat ik wil vol geld verdienen. Wil gewoon normaal geld verdienen. Zonder dat ik mezelf 3000 keer in een ruimte werk. Ja. Maar, goed. Misschien ken dat nooit. Dat weet ik niet, ja. Ik ben erachter gekomen dat ik meer een componist ben als een saxofonist, eigenlijk. Net dat ik saxofoon net leuk vind, maar ik vind componeren gewoon heel mooi werk. Ik geloof dat ik het heel fijn vind dat ik iets tastbaars maatje. Wat ongeveer tastbaar is, zo tastbaar dat je muziek maatje kennen, want het is uiteindelijk natuurlijk helemaal niet tastbaar. Maar dan heb ik gewoon een stick, dat heb ik kleer en dat is oud. En dat zit op papier en dat vind ik heel fijn. En mijn saxofoon alleen nog spelen, dat is gewoon, dat is nog vluchtiger als componeren. Oh, Attie. Dus ik moet maar even opnemen. Hallo? Hey, Nikki. Ha, goeie. Hi. Mis je hem hartelijk heel erg? Ja, zo nou en dan wel. Maar dan ben je gewoon teken van, ze komt haast wel weer eens even naar Nederland. En we skypen ze nou en dan eens even, als het net te droog heeft. Nou, wist, als we niks van haar jaren, dan gaat het wel goed. Het is best wel een extreme keuze, hè, die ze maken had. Het hele culturele gebeuren in Nederland is op dit moment, daar heb ik een rare stoer voor oor. En dat is gewoon een teleurgang van. De reden dat ik hier nog zit, is door de bezuinigingen, ja. Want ik bedoel, had ik net opdreinigd was in Nederland, wat had het dan voor zin? Dan moet ik dus alleen nog lesje aan. Mm-hmm. Nou ja, dat wil ik gewoon helemaal net. Dan moet ik heel eerlijk zeggen dat er in Nederland nog steeds fondsen binnen waar dat je geld uit krijgt in de verre kunsten. En dat heb je hier helemaal net. Hoi. Hey, hoi. Hoi. Shit, die is een beetje ontstemd.
Net echt. Ik probeer sowieso wel 2 keer per week naar een concert te gaan. Ja. Ik hier tient ook echt nooit tussen hier, jongens. Nooit. Dan wil ik wel echt elke jong vet. Dan ben ik echt blij dat ik 1 jong per week heb en Koehenje tussen. Dat vind ik wel extreem. Ja, dat jij erbij. Het? Ja. Dat nut, dat jij erbij. Ik sneek wel eens dat ik bouwen heb hier. Want zij hebben mooie piano's en ik zelf geen piano. Ja, volle bredere blik kregen. Ja, gewoon wat betreft alle muziek die er is, maar ik wat betreft alle kunst die er is, wat het voor mij betekent en wat ik belangrijk vind. En nou ja, uiteindelijk komt het wel op dezelfde waarden uit. Sorry, dat is. Ik weet net waarom ik nou buiten adem ben. Ik weet het net. Uiteindelijk kom ik wel altijd weer op dezelfde kernwaarden uit. En dat is dat ik het belangrijk vind dat muziek echt is. En dat het zonder bullshit is, zeg maar. Dus dat je echt een verhaal probeert te vertellen. Dat je net bijvoorbeeld op techniek je daarop focus je. Maar dat met echt geen over een verhaal. Dat ik mensen kan raadje. Dat vind ik nog steeds het belangrijkste. Je eerste brom op die nieuwe plaats? Ja, denk ik wel. Hoe? Ik heb een hele grote band. Nou ja, en ik heb dus een strikers erbij. Wat het een hoop klassieker maakt het klinken. En ik heb dus ook veel muziek. En romantisch klassiek en dat soort dingen. Romantiek, zeg maar, heb ik ook dingen gestudeerd. En ik denk dus dat alle keer wel weer om je is. Ik denk dat die plaat ook wel weer een mooie beeld is van wat ik de oude ronde per hier dien heb. Nou. We're gonna play a few tunes for you tonight off of my newest album, and I'm really excited that you're all here, and I hope you enjoy the music. So the first tune we're gonna play is called I'm Not a Robot. Thank you.
Zeker ook je finish vlaag de hel in, dat zei me niks. Puur voor de klap, daar doe ik het voor.